Dit is de kleinste target ter wereld. Zoals je kan zien past de bal er maar net in. Ik ga proberen dus de bal erin te schieten. Alleen ik heb nog een klein dingetje. Ik heb hier maar 1 uur de tijd voor. En als ik hem niet haal binnen 1 uur, dan moet ik een straf doen. Oftewel, ik moet hem wel raken. Laat vast in de comments weten of ik hem ga halen en hoeveel tijd ik er nog over heb. Degene die het dichtbij zit, die geef ik een shout-out in de volgende video. De tijd gaat nu in. Let's go. Ik raak hem al. Dit was het derde schot. 1 uur de tijd, dat wordt makkelijk man. Ik kan nu gewoon rustig aan doen. Kijk maar, ik ga nu gewoon rustig lopen, ballen pakken, chill. Dat vind ik heel stoer. Oké, misschien moet ik toch gewoon wel rennen. Dit schot noem je curve binnen kruisingsschot. Doe dit nou maar niet. Oh trouwens, bij elke 15 minuten moet ik een challenge gaan doen en ik mag pas verder met schieten als ik die challenge heb gehaald. En de tijd gaat ondertussen gewoon door. Dus snel doorgaan. De eerste kwartier is toch even inschieten, weet je wel. Dus mag ik mijn auto niet mis. Het is gewoon even inschieten, bang worden. Oeh. Ayaka, ayaka, ayaka. Dat de heupjes komen bijna los. Dat is gewoon Dino, maak ik mis. Hey. Weet je wat het is? Een boemerang komt altijd terug. Net als mijn bal, die komt altijd terug. En dan raak je een bal en terug neer. Dit is de laatste bal, daar is de eerste kwartier voorbij, dus moet ik het juist doen. Eerst deze van schieten. Wat doet die dan? Die moeten snel wisselen, schot maar kijk. 45 minuten oftewel. De eerste kwartier voorbij, snel de challenge doen, want de tijd gaat door. Oké, voor de eerste challenge moet ik deze skill na gaan doen van Neymar. Snel, snel, snel. Oké, ik begin ongeveer op minuut 44. Snel beginnen. Oh nee. Let's go! Voordat we weer verder gaan, als ik binnen het uur hem in de taken score, 3000 likes, oké? Maar dan moet ik wel eerst raken, oftewel snel door, want de tijd tikt. Okay. Lange hoek uit, korte hoek, moet het goed gaan. Oké, okay, snel. Eerste schot met korte hoek, komt hij aan. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Zie je? Korte hoek power is niet normaal. Gelijk, die was echt close. Oké, okay, nice. Korte hoek power is niet normaal. Nope. Simmons had een bim, die vind ik niet fijn, waarom gaat hij niet in? Ik blijf maar meestal of ik krijg hem aan, hij gaat er gewoon in. Het komt omdat het natuurlijk gewoon werelds kleinste target ooit is, daarom is het zo moeilijk. Oké, ik moet snel doorgaan. Nog 2 minuten en daarna komt de tweede challenge. Zuurstof begint te dalen. Jongens, het gaat gewoon echt zwaar. Maar nu, 2 minuten. Hij moet in ieder geval kloot gaan, ik voel het. In de bomen, brandnetels, slangen, Tarzan loopt daar. En dan moet ik nu de bal halen en het is toch 40 seconden. Ik ben YouTuber. Oftewel, ik moet nu de tweede challenge gaan doen en in de tweede challenge moet ik deze tricks het nadoen van Messi. Oké, die bal is toch alles, dus deze mag gedragen, dan kan ik hem snel verder, want de tijd tikt. De bal, dat telt niet. Klopt, ja. Dit is goed, hè? Ik blijf maar missen, wat is dit? Ik moet nog de tuin kunnen schieten, zometeen sta ik hier een half uur. Raken. Ja. Let's go, dit duurt veel te lang, even kijken. Kijk dit, jongens, het duurde gewoon 4 minuten of 5 minuten. Snel weer door met schieten. Wat voor goals, hè? Ik wil hem gewoon echt raken, want die straf, jongens, die wil ik echt niet doen. Want de straf is echt heel vervelend. Zoals je ziet, doe ik weer veel moeite, jongens. Tim Salabim, hij gaat de kruising in. Let's go. Oké, okay, bar. Zoals je zag, ben ik blijkbaar geen goochelaar. Ik moet gewoon blijven schieten en gaat erin. Vertrouwen hebben in jezelf. Oké, jongens, nu is mijn vertrouwen ook weg. Iemand nog tips of zo van hoe ik beter kan schieten? Want op dit moment ben ik al bezig met de straf. Ja, ja, ja. Kom op, Nikebal, we gaan scoren. Let's go. Niet slecht. 2 mooie schoten en wat heb ik eraan? Even denken, helemaal niks. Oh, het gesprek blijkbaar net heeft wel geholpen tegen de bal, maar hij moet er nog in. Dan ben ik echt blij. En ik zie nu dit staan, oftewel, snel nog 1 keer schieten. 4 keer graag, goede bal, moet lukken. Goede bal moet lukken.
precies 5 minuten. Oftewel, geen straf hoef ik meer te doen. Ik hoef deze challenge niet meer te doen. Ik heb het gehaald. Ik heb al gescoord in werelds kleinste target. Wie gaat dat tegen mij zeggen dat ik niet kan schieten? Kijk dan. Hij zit erin hoor. Hij zit erin. Gefeliciteerd, Pik. Dit is niet normaal, jongens. Dit betekent ten eerste 3000 likes. Want binnen het uur gescoord, geen straf. En de straf die ik moest gaan doen, was dus hoog houden met de legobal. Die hoef ik niet te doen. Vond je leuk? Duim omhoog. Abonneer je inmiddels niet. En tot de volgende keer. Later.